met elkaar. Dat we het hopelijk ook interactief kunnen houden. Dus stel ons gewoon vooral ook veel vragen. En wij trachten alle vragen naar eer en geweten te kunnen antwoorden. Was de commissie Volksgezondheid van het parlement van Aruba hier op bezoek. En we hebben hen meegenomen in waar we als ziekenhuis staan, waar we naartoe gaan. En natuurlijk eigenlijk ook een beetje waar onze behoeftes nog liggen. Met alle veranderingen die zich doormaken mondiaal. Dus op het gebied van innovatie. Kijk naar robotchirurgie, artificial intelligence. Maar ook de veranderingen op Aruba met de ongedocumenteerden die voor een deel gelegaliseerd worden. De vergrijzing die naar ons toe komt. De personeelsuitdaging die we allemaal met elkaar hebben vanwege financiën, het gebrek überhaupt aan mensen die we van buiten moeten halen. Maar ook over de bouw, waar we de afgelopen jaren heel veel hebben beleefd. Een aantal dingen zijn minder goed gegaan, gelukkig heel veel dingen wel goed. We zijn inmiddels ontzettend trots op wat er staat. En de komende weken, maanden werken we nog toe aan een nog beter ziekenhuis. Onze projecten, de dialyse, de HH-bot, een nieuwe endoscopiekamer die we neergezet, het werken met nieuwe apparatuur. Om eigenlijk het parlement duidelijk te maken dat het ziekenhuis van Aruba een heel goed ziekenhuis is. En dat we concurreren met hele mooie en goede huizen over de wereld. Maar dat we vooral trots moeten zijn op dat wat we hebben. Dat Aruba trots kan zijn. En dat wij als mensen, ik als bestuurder, maar wij als personeel, maar ook de parlementariërs echt trots op kunnen zijn wat we met elkaar doen voor de samenleving, voor de zorg van Aruba. Nós estamos em comissão fijo de saúde do parlamento, de visita cerca do nosso hospital, aqui de fracciones de AVP Futuro e também MEP. Mas é reunião muito interessante, nós temos perguntas ao caso, tocante a rivalidade, centrum, projeto que nós temos, nossa diálise, que nós estamos pronto a anunciar, onde nós vamos ubicar. E também nós temos perguntas over o bouw, o huidige bouw, perguntas over financiën, over cybersecurity. Dus het is echt algo interessante e me estou contente que nós mostramos interesse no hospital. E me espero que a reunião assim, que é um lugar cada ano, para nós poder intercambiar ideias, para nós o parlamento também está echt op de hoogte de que cultura está de nosso hospital. Depois da reunião, alguns de membros também fazem recorrido em nosso hospital, para não echt wat de cerca que o nosso hospital significa para nosso Aruba. E também há alguma pergunta extra onde o nosso personal do hospital pode atender e também contestar a pergunta aqui. No final, me quero mandar para estar presente, é importante para o hospital. Me quero agradecer pelo interesse mostrado no nosso hospital e me espero que nós podemos ter uma boa cooperação junto.